En dan open ik deze academische zitting, waarin mevrouw Evelien van der Capelle het academisch proefschrift getiteld Physical Activity, Sedentary Behavior and Markers of Cardiovascular and Brain Diseases, Does One Size Fit All, in het openbaar zal trachten te verdedigen. Voordat we naar die verdediging gaan, ik vind het altijd zo jammer dat niemand weet wie er allemaal aan tafel zitten. En er zijn natuurlijk opponenten, mensen die vragen gaan stellen. Die introduceer ik op het moment dat zij aan de beurt zijn. Maar ik wil nu vast het promotieteam in ieder geval voorstellen, want dat gebeurt anders nooit. U ziet professor Stehauer, hoogleraar interne geneeskunde, dokter ingenieur Annemarie Koster van de vakgroep sociale geneeskunde en dokter Henry, ook van de interne geneeskunde en van de SCH, allemaal van onze eigen universiteit. En we zien ook achter mevrouw van der Capelle zien we twee paarnimfen. Pommer Simons, dat bent u denk ik. Want Dries van der Capelle, dat moet wel bijna een man zijn, dat bent u. Mijn naam is Nanne de Vries, ik ben emeritus hoogleraar hier en ik heb de eer om de rector te vervangen. Nou, nu heb ik alle introducties gedaan en geef ik graag het woord aan u voor een samenvatting van uw werk. Geachte leden van de beoordelingscommissie, geachte opponenten, geachte supervisieteam, beste familie en vrienden. In de komende 15 minuten ga ik jullie vertellen van het werk dat ik de afgelopen 4 jaar gedaan heb. Het heeft als titel gekregen Physical Activity, Sedentary Behavior and Markers of Cardiovascular and Brain Disease. Dus one size fit all. Oftewel in het Nederlands, fysieke activiteit, zitgedrag en markers voor hart- en vaatziekten en hersenziekten. Past één aanpak voor iedereen. Hart- en vaatziekten zijn een van de meest voorkomende doodsoorzaken in de huidige tijd. Onder hart- en vaatziekten verstaan we alle ziektes die betrokkenheid hebben van het hart of van de bloedvaten. Dat kan over heel het lichaam zijn. Voorbeelden daarvan zijn een hartinfarct of een hersenbloeding. Hersenziekten zijn ziekten die de hersenen op verschillende manieren kan aantasten. Dit kan zorgen voor geheugenstoornissen, depressie of gedragsverandering. Beide ziekten hebben ontzettend veel impact op het dagelijks leven. En verder dragen ze ook een hoge ziektekosten met zich mee. Er zijn verschillende risicofactoren die deze ziekte kunnen beïnvloeden. Zoals ongezonde leefstijl. En daarmee kijken we dan naar roken, ongezonde voeding, alcohol en weinig fysieke activiteit. Maar er zijn ook andere dingen die dit beïnvloeden, zoals genetica, leefomgeving en type 2 diabetes. Type 2 diabetes is een ziekte waarbij het lichaam de glucose, oftewel de suiker in het bloed, niet meer goed kan reguleren. Het lichaam maakt normaal een hormoon aan, insuline. Insuline is een soort van een sleuteltje dat ervoor zorgt dat spieren en andere cellen in het lichaam de bloedsuiker gaan opnemen. Dus dat de suiker in het bloed normaal blijft. Bij prediabetes en type 2 diabetes zijn er niet meer voldoende van die sleuteltjes, waardoor er, weliswaar, nog suiker in het bloed blijft zitten. Bij prediabetes is dat een kleine hoeveelheid, vandaar het bloeddruppeltje met 1 klontje suiker. Bij type 2 diabetes is dat een grotere hoeveelheid suiker, vandaar het bloeddruppeltje met de 3 klontjes suiker. In dit proefschrift hebben wij vooral gefocust op het verband tussen fysieke activiteit en markers voor hart- en vaatziekten en hersenziekten. Hierbij hebben we verder ook gekeken of er een verschil zit in mensen zonder diabetes, met prediabetes en type 2 diabetes. Verder hebben we naar verschillende elementen van fysieke activiteit gekeken. Als we kijken over de dag, spenderen we de meeste tijd van onze dag zittend. Dat is afgebeeld met onze zittende figuur. Als we dan verder kijken, hebben we daarin nog lichte fysieke activiteit. Dat is gewoon staan of rustig wandelen. Matig tot zware fysieke activiteit. Daarin moeten we al wat meer inspanning leveren. En bij zware fysieke activiteit zijn we intensief aan het sporten en gaat de hartslag zeker omhoog. Als ik al deze soorten fysieke activiteit samenneem, heb ik totale fysieke activiteit. Binnen mijn studies is al deze fysieke activiteit gemeten met de ActivePal. De ActivePal is een kleine beweegmeter die gedurende 8 dagen op het rechterbovenbeen van de mensen heeft geplakt. Deze meet wanneer mensen staan, lopen, zitten of liggen. Het is eigenlijk een soort van kompas
dat heel duidelijk weergeeft wat mensen doen op welk moment, hoe lang en in welke intensiteit. Voor mijn eerste deel ga ik het hebben over het observationeel onderzoek. Dit wil zeggen dat wij mensen niks gevraagd hebben om te doen. Dus zij zijn gewoon naar het onderzoek gekomen en mochten hun dagelijkse leefstijl verder zetten. In het eerste deel hebben we gebruik gemaakt van de Maastricht-studie. De Maastricht-studie is een soort bevolkingsonderzoek waarbij mensen tussen de 40 en de 75 jaar kwamen voor allerlei soorten metingen. Daaraan hebben meer dan 9000 deelnemers deelgenomen en hebben uitgebreide metingen plaatsgevonden. Ongeveer 25% van deze mensen had type 2 diabetes. In de Maastricht-studie zijn er verschillende metingen geweest, zoals fysieke activiteit. En verder zijn er ook bloednames geweest, waarbij we stofjes hebben kunnen meten die afkomstig zijn van het hart, oftewel hartschade meten. Verder hebben we ook naar de vaatstijfheid gekeken en hebben we ook nog naar stofjes in het bloed gekeken die iets zeggen over de gezondheid van het bloedvat zelf. Verder zijn er ook nog verschillende metingen van de hersenen en van de cognitie gedaan en nog heel erg veel andere metingen. In hoofdstuk 2 hebben we gekeken naar het verband tussen fysieke activiteit en de stofjes die afkomstig waren van het hart en die duiden op hartschade. Hierin vonden we dat er geen verband was tussen fysieke activiteit en de stofjes die er kwamen bij hartschade. In hoofdstuk 3 hebben we gekeken naar het verband tussen bewegen en de stijfheid van de bloedvaten. Hier hebben we gevonden dat er een verband is tussen bewegen en de stijfheid van de bloedvaten. Meer bewegen gaat gepaard met minder stijve bloedvaten, wat uiteindelijk ook leidt tot minder risico op hart- en vaatziekten. Bij dit onderzoek hebben we ook gevonden dat mensen met type 2 diabetes een sterker verband hebben met minder stijve bloedvaten. Dan hebben we gekeken in hoofdstuk 4 naar de stofjes in het bloed die aangeven hoe gezond een bloedvat is. Dus hoe lager deze stofjes, hoe minder bloedvatschade en hoe beter. Hier hebben wij gevonden dat er een verband is tussen alle soorten bewegen en de stofjes van de gezondheid van het bloedvat. Dus meer bewegen gaat gepaard met minder van deze stofjes. Ook hier hebben we gekeken of er een verschil was bij mensen met prediabetes en type 2 diabetes. Wat we hier gevonden hebben, is dat mensen met prediabetes als mensen met type 2 diabetes, dat er een sterker verband is met deze stofjes van de bloedvaten. In hoofdstuk 5 hebben wij nog onderzoek gedaan naar bewegen en hersenvolumes. Ik focus hier op hersenvolumes in de zin van grijze stof. En grijze stof is de buitenkant van de hersenen. Wij hebben gevonden dat er dus een verband is tussen bewegen en hersenvolume. Op deze manier dat het bewegen gepaard gaat met meer behoud van hersenvolume. Oftewel grijze stof. In hoofdstuk 2 hebben we onderzoek gedaan naar een interventieonderzoek. Een interventieonderzoek wil zeggen dat we gevraagd hebben aan mensen om iets van in hun dagelijks leven te veranderen. In dit geval bewegen. Hiervoor hebben we gebruik gemaakt van de LIPAD-studie. De LIPAD-studie is een interventietrial waarbij mensen met type 2 diabetes geïncludeerd zijn tussen de leeftijd van 40 tot 70 jaar oud. In totaal hebben 132 mensen deelgenomen aan deze studie, waarbij ze willekeurig of in de interventiegroep of in de controlegroep zijn geplaatst. Bij deze mensen zijn verschillende soorten metingen gebeurd. Er zijn metingen gebeurd naar de grote bloedvaten, naar de kleine bloedvaten, bloedwaardes, naar hun fysieke activiteit met het beweegmetertje, zoals ik eerder al heb uitgelegd, naar de zit- en staattest, handknijpkracht en vragenlijsten. De controlegroep had 4 visites met al deze metingen. En verder hadden zij ook 4 workshops. In die workshops werden algemene leefstijlprincipes uitgelegd, maar ook de beweegprincipes en de beweegrichtlijnen. Verder werd er ook uitleg gegeven over een ziekte, namelijk type 2 diabetes. In de interventiegroep werden ook deze 4 visites voor de metingen gedaan en kregen mensen inderdaad ook deze 4 workshops.
Verder kregen ze ook een Fitbit en een applicatie op hun telefoon. Deze Fitbit droegen ze 1 week. Gedurende die week werd een gemiddelde aantal stappen per dag gemeten. Op basis hiervan kregen zij een gepersonaliseerd stappendoel. Het globale doel was na 6 maanden 30 minuten meer wandelen en 30 minuten minder zitten. En dat gedurende 6 maanden oplopend. Dit is de tijdslijn. Dus de studie duurde in totaal 12 maanden. De metingen van de onderzoeken waren aan het begin, in maand 3, maand 6 en maand 12. De workshops met de informatie en de motivering waren aan het begin, in maand 2, maand 3 en maand 6. De interventiegroep kreeg tussendoor ook nog telefoontjes voor ze te motiveren. Dit zijn de resultaten. Wanneer we kijken naar lichte fysieke activiteit. Aan jullie rechterkant zien jullie de controlegroep. Zoals jullie zien zijn al deze balkjes ongeveer even hoog. Dus aan de start, na maand 3, na maand 6 en na maand 12, deden in de controlegroep de mensen ongeveer dezelfde lichte fysieke activiteit. Hetzelfde zien we in de interventiegroep. Na maand 3, maand 6 en maand 12 zien we dat deze balkjes ongeveer even hoog zijn. Dus er was geen verandering in lichte fysieke activiteit over de tijd. Wanneer we dan kijken naar de zittijd, zien we ook hier na 3, na 6 en na 12 maanden dat de balkjes ongeveer even hoog blijven. Zowel in de controle als in de interventiegroep. Ook hier wil het dan zeggen dat mensen gemiddeld evenveel zittijd hadden na 3, 6 en 12 maanden als aan het begin. De conclusie van deze interventiestudie is dat mensen meer laten bewegen erg moeilijk is. En doordat mensen ook niet meer zijn gaan bewegen, hebben we natuurlijk ook geen verandering gezien in onze uitkomstmaten. Een andere manier van coaching zou eventueel wel een optie zijn om opnieuw te proberen, maar deze manier van coaching was duidelijk niet voldoende. In het algemeen kunnen we concluderen dat bewegen over het algemeen positieve effecten heeft op markers voor hart- en vaatziekten en hersenziekten. En het verband is in meerdere onderzoeken sterker bij mensen met type 2 diabetes, wat een belangrijk element is. Past 1 aanpak voor iedereen? Ik denk dat onze onderzoeken aantonen dat iedereen anders is en dat er met verschillende elementen rekening gehouden moet worden. En dat een gepersonaliseerde aanpak hierbij erg belangrijk is. Vandaar het antwoord op de vraag, past 1 aanpak voor iedereen? Ik denk het niet. Bedankt voor jullie aandacht en ik geef het woord terug aan de prorector. Ja, dank u wel. U heeft het vlot gedaan, dus dat betekent dat we nog meer tijd hebben voor de verdediging. Dus heeft u uzelf goed te pakken. De eerste vraag zal worden gesteld door de secretaris van deze promotiecommissie en dat is professor Brouwers. En hij is hoogleraar interne geneeskunde en in het bijzonder de endocrinologie en stofwisselingsziekte. Dank u wel. Geachte promovenda, voordat ik met mijn vragen begin wil ik u eerst feliciteren en ook uw team. Ik vind het een prachtig proefschrift. Combinatie van verschillende studies, epidemiologische studies, ook een interventiestudie. meer dan 130 mensen geïncludeerd voor een interventiestudie. Vind ik heel bijzonder. Mijn complimenten daarvoor ook in niet al te makkelijke tijd. De COVID-pandemie zat volgens mij midden in uw studie. Dus ik vind het heel bijzonder dat u die studie tot dit einde heeft weten te brengen. Weliswaar niet met de uitkomst die u had verwacht, maar dat maakt denk ik het resultaat er niet minder om. Dat gezegd hebbende. Ik heb een aantal vragen voor u en ik wil eigenlijk beginnen met de algemene discussie van uw proefschrift, hoofdstuk 7, pagina 227. Daar geeft u wat methodologische overwegingen over de verschillende analyses die u hebt gebruikt in uw proefschrift. En daar praat u ook over confounding en over adjustment bias. En ik lees dan dat u wel schrijft van, nou ja, er zijn natuurlijk confounders, maar sommige factoren zijn, covariaten zijn ook wel mediatoren. Soms moeilijk uit elkaar te halen en ik heb daar iets voor bedacht. Ik heb in mijn modellen, steeds model 2, de mogelijke confounders geïncludeerd. En in mijn modellen 3, de mogelijke confounders dan wel mediatoren. En dan val ik een beetje over de zin, nou ja, val, ik begrijp hem gewoon niet zo goed. In this way, potential overadjustment can be assessed. Ik dacht, misschien moeten we daar maar eens mee beginnen. Kunt u me dat uitleggen wat u daarmee bedoelt? Hooggeleerde opponent, dank voor de felicitaties. Ja, wat ik daar eigenlijk vooral mee bedoel is dat we in model 3
ja, mogelijk een soort van overcorrectie hebben gedaan door mediatoren in dit model te zetten. Door die in een apart model te zetten en niet allemaal bij een model 2 te stoppen, proberen we toch een soort onderscheid te maken in de zin van, hebben we toch ergens overadjustment gedaan of niet? Want met een mediator kunnen we officieel gezien, mogen we daar niet voor corrigeren. Maar dus mocht het zo zijn dat die covariaten die in model 3 zitten toch allemaal confounders zijn, dan is het geen overadjustment. Nee, dan is het geen overadjustment. Dus strikt genomen kun je met model 3 niet het onderscheid maken dat er nou sprake is van overadjustment of niet. Nee, strikt gezien niet. Nee, strikt gezien niet, oké. Okay. En toen nou ging ik eens kijken wat voor covariaten u nou in die modellen had zitten. En toen viel me op dat u in model 3 vooral BMI steeds terug liet keren. Volgens mij was u er best wel consistent in al uw hoofdstukken BMI. Dus het hebben van nou, het gewicht eigenlijk, gecorrigeerd voor lengte. Dat beschouwt u, tenminste dat concludeer ik dan maar uit wat u schrijft, als een mogelijk confounder dan wel mediator. Ja, dat zou kunnen. Kunt u dat eens toelichten? Hoe zou het een confounder kunnen zijn en hoe zou het een mediator kunnen zijn volgens u? Een confounder kan het in principe sowieso zijn, aangezien dat fysieke activiteit volgens mij wel samenhangt met mogelijk BMI. In die zin dat mensen die minder bewegen vaak ook een hogere BMI hebben. Niet altijd. Mm-hmm. Dat geef ik ook heel eerlijk toe. Mm-hmm. En dan ook onze uitkomstmaten, bijvoorbeeld vaatstijfheid. Daarin zien we dus wel dat BMI ook gecorreleerd is met vaatstijfheid. Maar het kan er natuurlijk ook gewoon tussenin zitten dat mensen dus bijvoorbeeld minder gaan bewegen, een hogere BMI krijgen en daardoor meer vaatstijfheid krijgen. Dus het kan ook gewoon een eenrichtingspeil zijn in plaats van... En dat is de mediator? Ja. Oké. Okay. En misschien toch nog even voor mijn duidelijkheid. Dus het zou een confounder zijn dat misschien dat als mensen te zwaar zijn, omdat ze te zwaar zijn, ze minder gaan bewegen. Omdat het hun misschien meer moeite kost. Dat vanwege, kan ook. Nou, misschien vanwege het gewicht bijvoorbeeld. Kan ook, ja, okay. Inderdaad. Oké. Okay. Zullen we naar eens een hoofdstuk gaan kijken? Want u heeft in al uw modellen die BMI gestopt. Dus zullen we eens naar hoofdstuk 4 gaan kijken? Bladzijde 82. Tabel 4.3. Heeft u gekeken naar, als ik het goed heb, verschillende patronen van fysieke activiteit in relatie tot biomarkers van endotheeldysfunctie en laaggradige inflammatie, ja. Model 1, 2 en 3. En dan kijk ik dus naar die regressiecoëfficiënten. Dus ik zie wat statistisch significante relaties, dus dat is fijn. En dan zie ik die regressiecoëfficiënten, zie ik, nou, soms toch best wel afnemen van model 2 naar model 3. Ja. Wat concludeert u daaruit? Wat ik daaruit concludeer is dat ik denk dat er mogelijk toch nog wel wat confounding in zit in model 3. Dus dat ik denk dat het niet volledig een mediatormodel is, maar dat er mogelijk toch elementen zijn die toch voor confounding zorgen. Nu, ze blijven wel allemaal, voor zover ik zie, significant. Mm-hmm. In die zin denk ik wel dat als er echt zware mediatoren tussen zaten, ja, dat het mogelijk nog wel feller gedaald zou zijn. Maar ik denk dat hier voor een groot stuk confounders inderdaad tussen zitten. Waarom is geen mediatie? Het kan. Het is niet uitgesloten. Kan denk ik net zo goed, toch? Of niet? Kunt u het onderscheid maken tussen het feit dat mensen te zwaar zijn en daarom minder bewegen? Nee. Of het feit dat ze minder bewegen en daarom te zwaar zijn en daarom dit effect gevonden wordt? Ja, nee, dat kan je niet met deze studie. Nee. Dus het is het een of het ander. En wat het ook nog moeilijk maakt, tenminste, u merkt dat ik toch best wel geïnteresseerd ben in die BMI. De interpretatie voor dit deel wordt nog wel moeilijk gemaakt, omdat u ook nog heel veel andere factoren in model 3 extra hebt gestopt. Ja. Dus we weten eigenlijk helemaal niet zo goed waardoor die regressiecoëfficiënt nou zo is afgenomen. Is dat nou BMI of zijn het die andere factoren? Ja, nee, dat weet ik niet. Ja, ik wilde u eigenlijk vragen als u nou zou mogen kiezen, maar dat vind ik een beetje flauw. Wat is nou uw gevoel als we het over BMI hebben in deze relatie die u hebt onderzocht? Denkt u nou dat het een belangrijke confounder is of dat het toch een belangrijke mediator is? Laat ik hem toch kiezen, hè? Ja. Wat denkt u? Ik heb meer het gevoel van een mediator, maar
Ja, het kan beide zijn. Dus ja, ik vind het heel moeilijk voor het in deze een keuze in te maken. U hoeft ook niet per se te kiezen, u mag ook zeggen het allebei. Ik denk alle twee. Oké, goed. Dan ga ik u allebei de vragen, als ik dadelijk voldoende tijd krijg van een prorector, stellen. Laten we dan eens naar uw impactparagraaf kijken, hè? Uw laatste hoofdstuk. Ik heb al geleerd uit het voorafgaande hoofdstuk, uw interventiestudie, dat mensen gemotiveerd krijgen, tenminste in ieder geval met zo'n Fitbit, om te gaan bewegen, dat valt tegen. Hè? Ook heel leerzaam dat we daarachter zijn gekomen. Als het nou zo is dat, als ik dat mag geloven uit uw voorgaande hoofdstuk en BMI is een mediator, dat dus dat beweegpatronen leidt tot gewichtsverlies en dat leidt tot gunstige uitkomsten, zouden we dan niet gewoon gewichtsverlies moeten aanpakken in plaats van bewegen? En het is veel makkelijker. In de kliniek weten we dat, weet u denk ik inmiddels ook. We hebben gewoon spuitjes. Geef alle mensen gewoon een spuitje eens in de week. Semaglutide, of er zijn inmiddels nog betere spuitjes. Val je 25% lichaamsgewicht, val je vanaf. Hoeven we heel die bewegingsinterventie niet te doen. Als toch alles via BMI gaat, gaan we gewoon mensen een spuitje geven. Veel makkelijker in ieder geval. Misschien is het ook nogal kosteneffectiever om het zo te doen. Wat is uw gedachte daarover? Ik denk dat het... BMI speelt een grote rol, maar ik denk dat het een algeheel leefstijlverandering moet zijn en niet zozeer puur op basis van een spuitje. In die zin denk ik wel dat het belangrijk is dat mensen gezonder gaan eten, gezonder gaan leven, dus meer gaan bewegen, minder gaan zitten. Ik denk dat het een combinatie is van meerdere factoren en niet alleen puur op basis van gewicht. Ik denk dat gewicht daar een grote rol in speelt, gewicht of BMI, maar ik denk niet dat op basis van puur gewichtsverlies we daarom een leefstijl kunnen veranderen. Oké. Nou, suggereren uw analyse dat volgens mij ook wel, want ook onafhankelijk van BMI, als zijn de mediator dan wel een confounder, vond u bepaalde relaties, dus het is niet alleen maar gewicht. Dan toch maar het tweede deel van mijn vragen over uw impactparagraaf. U schrijft vooral veel over, dat hoorde ik net ook in uw praatje, dat er meer een persoonlijke aanpak moet komen wat betreft mensen aan het bewegen te krijgen. Wat ik een beetje mis is eigenlijk de omgeving waarin die mensen leven. Er is heel veel focus altijd geweest op die persoon zelf die ongezond is. En dan werd er altijd met de vingertjes naar zo'n persoon gewezen van ja, je leeft niet gezond. Maar die persoon leeft ook in een omgeving die het hem ook niet makkelijk maakt om gezond te leven. Zouden die omgeving niet moeten aanpakken? Hoe zouden we dat moeten doen? Ik denk dat het een combinatie gaat zijn. Ik denk zowel de patiënt of de persoon die van leefstijl wilt veranderen, als de omgeving. In die zin, als iemand van leefstijl wil veranderen, maar leeft in een gezin waar al de rest niet mee wil doen en gewoon cola wil blijven drinken, chips wil blijven eten, wordt het natuurlijk die persoon helemaal niet gemakkelijk gemaakt. Dus ik denk in die zin dat er wel een soort van motivatie moet zijn binnen de leefomgeving voor inderdaad ook leefstijl. Ja, we kunnen nog wat verder trekken dan het gezin natuurlijk. Ik bedoel, speelt de overheid hier nog een rol? Misschien weet u van mij dat ik best wel een voorstander ben van de suikertax. Zou er een e-bike-tax moeten komen, volgens u? Moeten we e-bikes onaantrekkelijker maken, zodat mensen weer gewoon gaan fietsen, in plaats van op de e-bike gaan zitten? Ik weet niet of ik nu mensen daarmee beledig, overigens, met wat ik nu zeg. Maar daar ben ik nog niet van overtuigd. In die zin dat ik wel denk dat mensen die een e-bike gebruiken, die wel gebruiken voor langere afstanden, en ook wel vaak eerder nemen dan als ze gewoon de gewone fiets zouden moeten nemen. Dat ze dan nu eerder, als ze alleen een gewone fiets zouden kunnen nemen, dat ze dan de auto zouden nemen. Sportscholen, moeten die gesubsidieerd worden? Moeten ze gratis worden gemaakt door de overheid? Om mensen te stimuleren om meer te bewegen? Moeten we zo onze omgeving veranderen? Ja, ik denk het misschien wel. Ik zou het meer in die zin zien. Oké. Ja, ik ben heel tevreden met mijn antwoorden. Ik geef het woord terug aan de prorector. Daar zijn we altijd blij over, hè? Tevredenheid. Voor de volgende vraag begroet ik een gast van een andere universiteit, namelijk van de Vrije Universiteit. Dat is professor Chinnapo en zij is hoogleraar sociale geneeskunde, in het bijzonder de epidemiologie van jeugd en gezondheid, van het Amsterdam UMC, maar dan het VU-compartiment, zullen we maar zeggen. Aan u het woord.
Dank u wel, meneer de voorzitter. En geïnspireerd door het proefschrift ben ik ook maar even uit mijn stoel gekomen. Allereerst wil ik u van harte feliciteren met het prachtige proefschrift en ook mijn felicitaties aan uw promotieteam. Indrukwekkend, u heeft gebruik gemaakt van de Maastricht-studie, een prachtige cohortstudie met gigantisch veel data en heeft ook nog zelf een RCT opgezet en uitgevoerd, waarin u ook een enorme hoeveelheid data heeft verzameld. Complimenten. Ik denk dat u vast en zeker ook in de top 3 staat van de hoeveelheid analyses die u heeft uitgevoerd voor de proefschrift. Ik ben niet gaan tellen hoeveel analyses, tenminste ik ben het tel al snel kwijtgeraakt. Maar af en toe dacht ik wel, less is more. Maar goed, om ook uw paranimfen in beweging te krijgen, zou ik willen verzoeken of een van de paranimfen stelling 3 zou willen voorlezen. Stelling 3, het verband tussen fysieke activiteit en cerebrale microbloedingen, wijst erop dat fysieke activiteit ook nadelige gevolgen kan hebben. Dank u wel. Ik zei net al, ik heb de aantal analyses niet geteld, maar wel de tabellen en de figuren. 92 tabellen en 16 figuren met daarin meerdere analyses. Dus u heeft meer dan 100 analyses gedaan. Dat kan ik wel zeggen. En uit deze honderden analyses komt er eigenlijk één significante negatieve associatie. Een cross-sectioneel verband tussen matig tot zwaar intensieve fysieke activiteit en microbloedingen. In hoofdstuk 5 beschrijft u dat. En ook in de algemene discussie noemt u dit een potentieel negatief effect. Want het was natuurlijk een cross-sectionele studie, dus u kunt niks over effect zeggen. En een hypothese-genererende bevinding die nader onderzoek vergt. Echter in uw stelling, het woord zegt het al, bent u vrij stellig. Kunt u misschien toelichten waarom u heeft voor gekozen om deze bevinding in uw stellingen op te nemen? Hooggeleerde opponent, dank voor de felicitaties. Ja, deze stelling, ik ben er ook wel oprecht van overtuigd dat het mogelijk een echte associatie is, in die zin dat we dit ook wel zien bij retinopathie. Dus bij retinopathie zien we ook dat meer fysieke activiteit voor hogere bloeddrukken kan zorgen en dus ook meer bloedingen kan veroorzaken. Dus wat wij hier zien lijkt me eerder een verlengde van dat eerdere onderzoek, wat wij hier in onze associaties vinden. En de Maastricht-studie is niet echt een studie voor de vigorous physical activity, want dat gebeurt daar gewoon niet zo heel, heel veel. Dus ik denk dat we daar, dat we als we kijken naar meer vigorous physical activity, dat we dat hier ook zouden zien. Maar dat, dat kunnen we jammer genoeg niet in de Maastricht-studie. Maar ja, ik denk wel dat het inderdaad een verlengde is van een potentieel mechanisme wat voor schade zou kunnen zorgen. Ja. Daar ben ik wel van overtuigd. Ja, en dan mechanisme dat triggert richting een potentiële mediator. En vervolgens schrijft u, one might speculate that such associations would be stronger in people with hypertension. Wat suggereert moderatie. In navolging tot de eerdere opponent over compounders en mediators en nu nog een keer de moderatoren. U lijkt ze soms allemaal op één hoop te gooien. En u noemde gelukkig net al van ja, corrigeren voor een mediator, dat mag eigenlijk niet. Maar u heeft het toch gedaan. Kunt u misschien uitleggen waarom en waarom u niet gewoon voor een volwaardige mediatieanalyse heeft gekozen? Ja, als ik voor een volwaardige mediatieanalyse had gekozen, dan zou dit proefschrift nog een stukje uitgebreider worden met nog wat meer tabellen en figuren. Dus we hebben uiteindelijk gekozen voor het op deze manier te doen en het eigenlijk in een soort apart model te zetten, juist om te voorkomen
dat de hoofdstukken oneindig groot zouden worden. Dus ja, is dit onze keuze geweest? Ja, om het aantal analyses onder de 1000 misschien te houden. Maar ja, ik had dan toch liever gehad dat u het woord mediator ook niet had gebruikt. Want nu lijkt het een beetje alsof een co-founder en een mediator hetzelfde is. En ook op dezelfde manier geanalyseerd zou kunnen worden. Maar ik begrijp uw keuze. Dan ga ik verder naar uw titel. Physical Activity, Sedentary Behavior and Markers of Cardiovascular and Brain Diseases. Does one size fits all? Ik ben benieuwd hoe u aan de ondertitel bent gekomen. Want in uw RCT heeft u immers maar naar één type, eigenlijk naar één size gekeken. Kunt u dat misschien toelichten? Ja, inderdaad. In ons onderzoek hebben we alleen maar gekeken naar mensen met type 2 diabetes. Maar ook daarin heb ik in mijn onderzoek ondervonden dat heel veel verschillen zijn. In die zin dat ik denk, mensen hebben allemaal hun eigen persoonlijkheid en hun eigen karakter, manier van werken. En ik denk dat dat hierin heel erg belangrijk is. En ik denk dat dat ook moet meegenomen worden. Als mensen een leefstijlverandering willen doorvoeren, dan denk ik dat dat vooral moet aangepast zijn op hoe dat voor hun kan. Dus niet zozeer op, ja, u moet elke dag van 9 tot 10 bijvoorbeeld in de ochtend gaan sporten, maar meer op de manier van wanneer past dat het beste in uw leven en wanneer, hoe gaat dat het beste voor u? Dus niet zozeer een algeheel van u moet tussen dan en dan gaan sporten, maar echt ja, persoonlijk kijken. En dat merkte ik ook wel tijdens mijn studie, dat er mensen waren die bijvoorbeeld zeiden van ja, voor mij werkt het heel erg goed voor in de ochtend voor ik ga werken nog eerst een rondje te gaan lopen. Terwijl dat andere mensen zeiden van ja, nee, daar kan ik niet aan beginnen, maar voor mij kan het bijvoorbeeld in de lunch of na werk of dat soort zaken. Dus daarin denk ik dat je echt de eigenheid van de persoon moet meenemen als je dit wilt doen werken. Ja, dus u verwijst nu dat ieder ook een eigen beweegpatroon en misschien ook een ideaal beweegpatroon heeft. Echter, in uw analyses veegt u eigenlijk alle beweging op één hoop, namelijk lichtmatig zwaar. En u presenteerde in uw 10-minuten praatje ook de Active Pal als een soort ideale maat. Hè, die exact meet wat je doet. Maar dat is natuurlijk niet zo. In hoeverre... Ik miste een beetje de kritische discussie van de nadelen van accelerometers en in het bijzonder de Active Pal. Kunt u daar nog iets over zeggen en hoe dat uw resultaten heeft beïnvloed? Jazeker. Ja, de Active Pal wordt op het been geplakt. Wat natuurlijk al één nadeel is. In die zin dat je fysieke activiteit met de armen niet meet. Verder, je meet ook geen hartslag. Dus op die manier hebben we dan ook weer, als we fysieke activiteit doen en het vraagt ons meer inspanning, gaat de hartslag naar omhoog. Dus dat meten we natuurlijk ook niet. Verder, het onderscheid in wanneer gaat iemand slapen of wanneer zit iemand nog, is natuurlijk ook met de Active Pal niet altijd even gemakkelijk te maken. Dus het is zeker geen ideale meter. Ik denk dat een ideale meter eigenlijk alles samen heeft. In die zin dat die hartfrequentie volgt als polsbewegingen, als beenbewegingen. Dat zou een meer ideale meter zijn. Maar goed, dat hebben we niet in onze studie. En we hebben nu het met deze data gedaan. Kan er een mogelijke verklaring zijn waarom de deelnemers zelf wel het idee hadden dat ze meer waren gaan bewegen? Kan het zijn dat ze nou net die activiteiten zijn gaan doen die zo'n Active Pal minder goed oppakt? Ja, dat zou kunnen. Ik denk eerder dat het zich vooral heeft afgespeeld in de zin van dat mensen wel andere dingen zijn gaan doen en meer zijn gaan bewegen, maar dan ook weer zijn gaan compenseren op een andere manier. Dus dat ze bijvoorbeeld wel dat rondje in de ochtend gewandeld hebben, maar dan in de middag zeggen, ja, nu ga ik toch niet meer met de fiets naar de supermarkt, want nu heb ik dat rondje al gewandeld. Dat het een soort van compensatiegedrag is, onbewust,
Want zelf waren ze allemaal er heel erg van overtuigd dat ze wel meer bewogen hadden. Ja. Ik ben bang dat wij ook de anderen hun tijd moeten geven. Dus we zullen het hier bij moeten laten, professor Chinapo. Maar dank u voor uw vraag. En dan ga ik meteen door naar de volgende opponent. En wederom iemand vanuit het Amsterdamse. We zijn altijd heel blij als er mensen van buiten willen opponeren en deelnemen aan deze commissies. Want dat betekent gewoon dat het een belangrijk onderwerp is, nietwaar? Dus ik begroet professor Muller. Zij is hoogleraar interne geneeskunde, in het bijzonder cardiovasculaire veroudering, opnieuw van het Amsterdam UMC. Rector, geachte kandidaat, ook ik zou graag willen beginnen met de felicitaties voor dit mooie proefschrift. Voor u en ook uw promotoren en co-promotor. Het is een mooi boek, belangrijk onderwerp. Ik denk dat dat heel duidelijk is, maar ook blijkbaar een heel moeilijk onderwerp om mensen te motiveren tot meer bewegen. En eigenlijk zou ik daar dan mee willen beginnen, want als arts in de spreekkamer zeg ik vaak tegen al mijn patiënten, bewegen is heel belangrijk, dat is goed voor het hart, het is goed voor de hersenen, eigenlijk voor de algehele gezondheid. En zoals mijn collega opponent al zei, u propageert een gepersonaliseerde aanpak. Maar hoe moet ik dat doen? Waar moet ik op letten bij mijn patiënten, zodat ik die gepersonaliseerde aanpak kan geven en een advies op maat? Hooggeleerde opponent, dank voor de felicitaties. Ik denk dat gepersonaliseerd advies eigenlijk echt afhangt van de patiënt. In die zin denk ik dat het bijvoorbeeld ook belangrijk is voor de patiënt de juiste hulpmiddelen aan te reiken. Dus als ze bijvoorbeeld wel echt meer willen gaan bewegen, maar zelf niet goed weten hoe en wat, dat ze bijvoorbeeld geïnstrueerd worden van, kijk, neem eens een keer een fysiotherapeut in de hand en kijk eens hoe ver u daarmee komt voor terug op te starten met meer bewegen en geleidelijk aan het terug op te bouwen. Want ik denk dat die mensen daar heel erg goed in geschoold zijn en daar ook goede advies in zouden kunnen geven. Exact hetzelfde bijvoorbeeld met gezondere leefstijl. Als ze een voedingspatroon willen aanpassen, dat ze dan bijvoorbeeld naar een diëtiste kunnen gestuurd worden eventueel, als ze dat willen. Maar daarin zit natuurlijk ook wel het grote idee van, ze moeten natuurlijk wel gemotiveerd zijn. Ze moeten het ook zelf echt willen. Ja, want u bent zelf nu ook als arts aan het werk. Hoe doet u dat? Want ik neem aan dat u uw resultaten ook wel in de praktijk wil brengen. Dus hoe pakt u dat aan als u een patiënt op de afdeling of op de polykliniek ziet? Want ik ben nog steeds een beetje op zoek naar concrete adviezen, want ik wil graag vanmiddag mijn patiënten goed advies geven. Dus hoe moet ik dat nou doen? Ja, ik sta momenteel op de afdeling, dus wat ik meestal zeg tegen de patiënten is, ik wil u vanmiddag wel een rondje zien lopen. En dan komen ze meestal even kloppen op de deur van de artsenkamer en een keer zwaaien. En dan lopen ze weer verder, maar dan weet ik wel dat ze uit bed zijn geweest. En dat ze wel een stukje gelopen hebben. Maar goed, het is niet ideaal en dat besef ik ook wel. En ik denk ook dat het best wel moeilijk is. Wij vragen ook overal de fysiotherapeut voor een keertje met hun te gaan wandelen, te gaan oefenen, kijken of ze trappen kunnen maken, al die dingen. Dus dat vragen we ook wel altijd. En op de polykliniek is het natuurlijk nog altijd, het hangt er ook wel voor een groot stuk van af dat mensen willen. In die zin, als ze niet gemotiveerd zijn en niet echt willen meer gaan bewegen of niks willen doen aan een leefstijlverandering, dan maakt natuurlijk het heel moeilijk. Ja, nou, ik ga het proberen. Dat rondje over de afdeling is denk ik een hele goeie. Ik wil ook nog wat dieper ingaan op hoofdstuk 2, waarin u de relatie beschrijft tussen fysieke activiteit en cardiale biomarkers. En u heeft naar een drietal cardiale markers voor schade gekeken. Kunt u ze nog even kort noemen en uitleggen voor welk soort schade ze nou een marker zijn? TPO-BNP is een van de markers die vooral gebruikt wordt voor hartfalen. En TNI en TNT zijn echt voor acuut myocardinfarct. Dus voor acute schade, acute
hartschade. Wat is de betekenis van deze markers voor, zeg maar, in de gezonde populatie? Want we gebruiken ze natuurlijk in de kliniek veel als mensen klachten hebben. Maar weet u wat de betekenis is van deze markers in de populatie? Gezonde populatie zouden we verwachten dat deze markers erg laag zijn. Ja. En kunt u mij ook uitleggen wat volgens u nou de pathofysiologische of de mechanistische relatie is tussen fysieke activiteit en deze cardiale markers? En of er ook verschillen zijn voor die verschillende markers? Ja, het verschil is denk ik al sowieso vooral dat TNT en TNI echt acute markers zijn, terwijl NT-proBNP echt wel bij mensen met ernstig hartfalen een langere tijd hoog kan blijven. En met fysieke activiteit, ja, het wordt eigenlijk vooral, komt het vrij als er echt extreem veel fysieke activiteit plaatsvindt. Dus bijvoorbeeld bij triathlonlopers kan dit vrijkomen. En dat is eigenlijk dan een marker voor acute hartschade. Maar het exacte pathofysiologische mechanisme is volgens mij nog niet geheel duidelijk waarom dat het dan wel bij sommige mensen vrijkomt, maar bij andere mensen niet. Want het is echt heel wisselend bij wie het wel vrijkomt en bij wie het niet vrijkomt. Dus dat is nog niet geheel duidelijk. Maar ze denken wel dat het een soort van reversibele schade is. In die zin dat het niet echt tot... gelijk bij een myocardinfarct, dat echt een stuk van het hart geen zuurstof meer krijgt, dat dat niet het geval is bij zware intensieve inspanning. Nou ben ik wel een beetje in verwarring. Hoe suggereert u dat fysieke activiteit mogelijk cardiale schade kan geven? Terwijl mijn idee was dat het net andersom zou zijn. Hè? Dat fysieke activiteit minder cardiale schade zou geven. Ja, ik denk ook de gewone manier van fysieke activiteit, en die zijn het gewoonlijk dagelijkse sporten, geeft in mijn ogen ook geen cardiale schade. Het gaat echt over extreem sporten, dus echt extreem langdurig of extreem hard. Het gaat niet over het gewone sporten of het gewone fysieke activiteit, daarover gaat het niet. Maar het gaat echt over duursporten, echt extreme dingen. Maar in uw studie heeft u gekeken naar de beschermende effecten, denk ik, van fysieke activiteit op de cardiale biomarkers, of niet? Ja, daar hebben we inderdaad gevonden dat het dagelijks bewegen eigenlijk geen invloed heeft op deze markers. Ja, u had dat denk ik wel verwacht. Nou vindt u wel iets van een relatie met pro-BNP. Nou vroeg ik me af, zou dit ook nog de andere kant op kunnen zijn, de relatie? Vooral als u kijkt naar tabel 2.1 en u ziet dat de mensen die weinig bewegen toch een andere voorgeschiedenis hebben dan mensen die meer bewegen. Wat denkt u daarover? Wat zijn uw gedachten daarover? Het kan natuurlijk zijn dat mensen die reeds hartfalen hebben, ook minder bewegen natuurlijk. Dus inderdaad, het kan ook de andere richting op zijn. Maar dat kunnen we ook niet met dit soort studies uitsluiten. Want we kunnen hier geen causale verbanden trekken. Nee. En heeft u nog geprobeerd met bijvoorbeeld correctie of exclusie van de patiënten met hartfalen, om daar iets meer gevoel voor te krijgen in uw analyses? Dat heb ik niet gedaan, maar dat was inderdaad wel een goede tip. Ik kijk heel even naar de prorector. Ik denk dat wij weer doorgaan, mevrouw Muller. Ja? Heel goed. Dan heb ik genoegen met alle antwoorden, geef ik het woord terug. Dank u wel. En er is vervolgonderzoek mogelijk, heb ik net gehoord. Dus daar wachten wij dan op. En dan ga ik flux door naar professor Renneberg. Hij is hoogleraar bevordering van de kwaliteit en veiligheid in de zorg van ons eigen UMC. Dank u wel, meneer prorector. Geachte promovendus, ook mijn felicitaties aan u en uw promotieteam met een mooi en inderdaad dik proefschrift. Het is al gememoreerd. Ik ben op een gegeven moment gestopt met het proberen te lezen van de aantallen supplementen die er ook waren toegevoegd. Ik dacht vroeger altijd, als je er zoveel doet, dan krijg je altijd wel positieve ertussen. En wat betekent dat dan nog? Maar ik bedoel, die ik bekeken heb, waren allemaal netjes geanalyseerd. Ik was overigens
Ook al onder de indruk van uw kaft, vond ik heel mooi, want u suggereert daarmee dat je moet gaan wandelen in de natuur, hoewel dat hersenen zijn, die bomen, denk ik. Hè. En met een viervoeter, als ik het goed gezien heb. Ik denk alleen die populatie van diabetespatiënten op de blote voeten laten lopen is misschien toch weer niet zo'n verstandig idee. Dus ik weet niet of daar zover over nagedacht is, maar toch. Uiteindelijk kom je uit bij een mooie hart, zeg maar, en daar is het allemaal om te doen. En als je wat verderop in het gremium zit, dan heb je vaak dat sommige vragen al beantwoord zijn. En dat, zoals over die ActivePal, daar had ik ook vragen over. Dat is een dingetje wat op het been zit. U heeft het net al uitgelegd en die meet niet alles. Dus ik zat te denken aan mensen die ik ken die fervent roeier zijn. En dan vooral de bovenkant, zeg maar, inspannen. En ik zat nog even met zeg maar de intensiteit of activiteit. U zei het meet vooral activiteit, maar intensiteit meet je meestal aan de hartslag. Die had u niet meegemeten in deze, denk ik. Het is vooral de activiteit die gemeten is. En dus dat vind ik al lastig. En ik vroeg me eigenlijk af, zeg maar, in dat kader, is er bij misschien een subsample nog gekeken of daar wat meer helderheid over te krijgen? Als die mensen dat apparaatje komen inleveren uit milieuoverwegingen, denk ik, heeft u dat wel weer ingenomen, denk ik. Hè? Zijn er nog interviews geweest met die mensen over wat ze nou precies bewogen hadden of gedaan hadden op dat moment? En ik heb het niet helemaal al die supplementen bekeken, maar is er nog ergens voor gecorrigeerd of gemeten? Hooggeleerde opponent, dank voor de felicitaties, ook over de kaft. We hebben dus wel interviews gedaan in de Lipat-studie, hebben we interviews gedaan. Maar we hebben dan niet specifiek interviews gedaan met de vraag van welk soort fysieke activiteit dat de mensen hebben gedaan. Ook omdat de vraag daar eigenlijk echt specifiek was om meer stappen te gaan doen. En die vragen die wisten ze en die hebben we hun ook gesteld. Er zijn wel wat mensen waarvan we weten dat ze meer bijvoorbeeld gefietst hebben. Dat weten we wel, maar in principe zouden we bij fietsen ook denken dat we daar wel beweging op de ActivePal zien. Dus daarin denken we wel dat we dat hebben meegenomen. Echt specifiek, het bovenlichaam, dat hebben we gewoon niet. Eerlijk gezegd, ik denk ook niet dat, als ik kijk naar de populatie die je onderzocht heeft, dat er heel veel mensen bij zijn geweest die lid werden van de roeiclub. Dus dat zal wel meevallen eigenlijk. Ik dacht, ik wil u ook even meenemen naar hoofdstuk 5. En dan zeg maar tabel 5.4, bladzijde 123-124 staat hier. En ik was ook getriggerd, dat werd net ook al genoemd, door zeg maar een afname van microbleeds, maar een toename van lacunaire infarcten of... wat daar significant lijkt op een gegeven moment in die tabel, maar bij meer intensiteit, dat noemt u vigorous, dan is het weer weg. Dus ik dacht, je zou te verwachten dat er een soort glijdende schaal ontstaat. En verderop in het verhaal noemt u ook als oorzaak misschien wel de bloeddruk. Ja, als je vigorous, dan gaat de bloeddruk nog meer omhoog, maar daar is het niet. Hoe komt dat? Ik denk dat in de Maastricht-studie dat de mensen eigenlijk gewoon heel erg weinig vigorous intensity physical activity doen. Dus dat daardoor we eigenlijk ook heel erg weinig zien in die populatie. Ik denk dat we wel nog wat mensen hebben die inderdaad moderate to vigorous physical activity doen, maar heel erg weinig vigorous. Dus ik denk dat dat voornamelijk de reden is waarom we het niet bij vigorous zien. Inderdaad, want als we het terughalen op de bloeddruk, dan zouden we dat wel verwachten. Ja, de groep was te klein om een echt verschil aan te tonen. Oké. Zeg, en wat ik me ook afvroeg, u noemt dan in uw verklaring en in de discussie, zegt u van misschien komt dat wel door de bloeddruk, want die gaat omhoog. U noemde net ook al dat verhaal van die mensen met retinopathie, hè, dat we dat ook vaker zien, dat het misschien ook wel een bloeddrukeffect zou kunnen zijn. Maar is bij die mensen dan de cerebrale autoregulatie defect, want die hebben we toch om het brein te beschermen tegen plotselijke bloeddrukschommelingen, of hoe werkt dat dan? Ik denk niet dat de cerebrale autoregulatie echt kapot is. Nu, bij mensen met langer bestaande diabetes kan dat natuurlijk wel, dat minder beschermend werkt, als dat normaal zou moeten werken. Maar wat we weten is dat we gewoon al meer bloedvaten hebben met al wat meer schade, dus die gewoon wat minder kunnen hebben dan andere bloedvaten. Zo krijgen mensen met type 2 diabetes ook bijvoorbeeld een neuropathie, omdat we ook weten dat er gewoon bloedvatschade komt aan de... aan de tenen, aan de voeten. Dat is wat ik denk, maar ik kan het natuurlijk niet bewijzen. Nou, zitten die tenen aan de andere kant van de mens dan het brein, zeg maar. En meestal begint het heel perifeer, inderdaad. Maar of dat daar nu werkt... Die microbleeds, die hielden mij toch wel bezig. Want ik, zeg maar, als er één groep is waarbij de bloeddruk excessief stijgt op een bepaald moment, dan zijn het wel gewichtheffers.
Ik weet niet, ik vind het bijzonder dat het nog steeds mag op de Olympische Spelen, dat je een paar honderd kilo boven je hoofd heft. Maar de bloeddrukken van die mensen stijgen wel eens tot 300 mm kwik of meer. En weet u iets, is daar wel eens ooit onderzoek gedaan dat ze MRI's hebben gemaakt na een carrière als gewichtheffer, hoe het brein er dan uitziet? Of? Voor zover ik weet, heb ik dat niet kunnen terugvinden. Maar het zou inderdaad wel heel erg interessant zijn om daar eens MRI's te maken en te kijken wat het doet. Bij boksers weten we ondertussen steeds meer, maar dat is meer een andere manier van beschadiging. Daar kom ik zo nog even op. Want in die categorie had ik ook marathonlopers, die hebben eigenlijk geen enorme bloeddrukstijgingen, zeg maar. En daar verwacht je dus geen afwijkingen te vinden op dat vlak. Nou zijn er niet zoveel marathonlopers als ze blijven lopen, de mensen die ook type 2 diabetes ontwikkelen, denk ik. Maar het zou ook wel interessant zijn om te weten of daar iets aan de hand is, of dat een soort vergelijkende groep zou kunnen zijn. Is dat ooit gedaan, dat u weet? Of? Ja, ik weet wel dat er wel best wel wat onderzoek is gedaan, gelijk na de Vierdaagse van Nijmegen. Daar is wel wat onderzoek gedaan, maar vooral, voor zover ik weet, inderdaad naar TNT, TNI, NT-proBNP, dat soort markers, endotheeldysfunctiemarkers. Maar volgens mij zijn er geen MRI's gedaan, als ik het even uit het hoofd... Ja. Dat zou een uitdaging zijn voor de medische ethische commissie, denk ik, om ze daarvan te overtuigen. Hoewel, MRI's zou misschien nog wel lukken, maar... En die markers in een gezonde populatie is ook bijzonder. Inderdaad, dat zei de vorige vraagsteller ook al. Wat betekent dat nou precies? Hè? Zeg, en nog één vraag aan u. Wat kruist u nu aan als vigorous intensity, zeg maar? Wat moeten die mensen dan gedaan hebben? Althans, los van die active pijl, die dan natuurlijk heeft de afkapwaarde voor gedefinieerd. Maar wat hebben die mensen dan gedaan als ze vigorous hebben ingespannen? Vigorous intensity, ja. Active pijlmatig is dan meer dan 130 stappen per minuut. Maar dat is active palmatig. Dat is als ik doorlopen, het, ja. Als ik het zo zou ik zeggen toch al even dat je er toch licht van gaat zweten, minimaal. Ja. Je bent bijna aan het hardlopen dan eigenlijk, hè, als je dat doet. Ja. En dat kwam dus heel weinig voor in die populatie. Ja, in deze populatie wel, ja. En ik had ook, zeg maar, u legt steeds, en dat blijkt ook uit uw verhaal en ook uit de verhalen van mijn voorgangers, is de relatie steeds van je beweegt te weinig en daardoor krijg je problemen. Met name bijvoorbeeld in die hersenen. En ik zat zo te denken, waarom is dat niet eigenlijk andersom? Waarom hebben die mensen niet hersenschade opgelopen bij de geboorte of bij het voetballen of misschien bij een ongeluk? Of zijn ze inderdaad gaan boksen in een vroeger leven? En leidt dat uiteindelijk tot hersenschade die dan weer leidt tot een sedentaire levensstijl? Is dat niet... Want we moedigen nou iedereen aan om meer te gaan bewegen, maar is uw proefschrift, bewijst het dat echt dat gaat helpen? Ik denk, we kunnen nooit causale paden in het onderzoek van de Maastricht-studie aantonen. Dus daarvoor hadden we de LIPAD-studie in de hoop dat we daar wel wat causaal verband zouden kunnen aantonen. Wat natuurlijk niet gelukt is. Maar... Ik denk wel dat we ervan uit moeten gaan dat gelijk cerebrale microbloedingen bijvoorbeeld, dat iets is. Het kan inderdaad ontstaan waardoor dat mensen minder gaan bewegen. Dat kan. Maar dat kunnen we met deze studies denk ik niet aantonen, nog uitsluiten. Nee, behalve de LIPAD is het cross-sectioneel en dan heb je een hypothese die je probeert te toetsen, maar je weet nooit zeker of het niet omgekeerd zou zijn in dat verband. Ja. Het lijkt zo logisch, hè? Omdat we allemaal doordrongen zijn van het idee dat we meer moeten bewegen om gezond te blijven. Eigenlijk. In dat kader, ik herken hetzelfde als de vorige spreker. Op mijn spreker zie ik natuurlijk de extremen, zeg maar, van mensen die al die beweegprogramma's al geprobeerd hebben. Het is niet gelukt. Ik moet, zeg maar, een beetje onderschrijven wat mijn collega Brouwers al memoreerde. Soms hebben we pillen en poeders die het dan soms wel doen. En dat is ook helpvol voor die mensen. En daar willen we natuurlijk niet zo graag mee beginnen, want we willen dat iedereen gewoon zelf zijn best doet om gezond te leven, zeg maar. En daarom vond ik het ook zo teleurstellend dat u een hele studie had opgezet, hoofdstuk 6, en dat is ook al even gememoreerd, waarbij al die mensen aangemoedigd werden om meer of minder gezond te worden of meer te bewegen. En het lukte uiteindelijk toch niet. En het kan hem van alles liggen. U noemde al een paar dingen, maar het zou kunnen zijn dat er toch intensievere coaching moest plaatsvinden of ander soort metingen moeten gedaan worden. Of de Fitbit überhaupt wel een geschikte instrument is om te gebruiken. Maar als u het nou nog eens over zou mogen doen, zeg maar, dan komt een subsidiegever die zegt, ik wil het echt weten. Wat zou u dan anders doen? Ik zou de applicatie die we gemaakt hebben anders doen, want ik denk dat voor een aantal mensen die applicatie gewoon op zich al te ingewikkeld, te moeilijk was. Ook die combinatie met het horloge, een dingetje op de telefoon,
ja, voor sommige deelnemers, we zaten in een leeftijdscategorie tussen de 40 en de 70 jaar. Als we naar de oudere categorie van de studie gaan kijken, ja, was het denk ik gewoon soms te ingewikkeld, te moeilijk, zoals we dat zeggen. Idealiter zou ik dan denken dat we een horloge hebben wat onszelf de data stuurt, wat niet via de telefoon zou moeten gaan, wat ook langer opgeladen blijft. In die zin dat we regelmatig moesten bellen naar deelnemers en zeiden van, heeft u het horloge nog op? En dan zeiden ze, oh nee, dat ligt al 3 dagen aan de oplader. Ja, er zijn in ieder geval verbetermogelijkheden. Ik zie de ProRector wenken. Ja. ProRector wordt een beetje zenuwachtig. Ja. Graag terug aan de ProRector. Ja, dank u wel. Dank u wel, want ik ga naar dokter Berendsen. Zij is van de vakgroep Voedings- en Bewegingswetenschappen van onze universiteit. Dank u wel, meneer de ProRector. Geachte promovendus, geachte kandidaat, gefeliciteerd. Ik sluit me aan bij alle felicitaties en complimenten tot nu toe, ook aan het promotieteam. Ik ga snel ter zake komen. Ik wil eigenlijk vooral kijken naar hoofdstuk 6. Ik heb nog apart complimenten voor dat u alles heeft gedaan, ook in het dagelijks leven. Ik denk dat het superbelangrijk is dat u en de cohortstudie heeft u data uit het dagelijks leven gebruikt. En ook de interventie is eigenlijk uitgevoerd in het dagelijks leven. Dus daarvoor ook de complimenten voor het werk en voor het idee. Wat ik nou zo van opkeek eigenlijk toen ik hoofdstuk 6 las, is dat de discussie heel erg gaat over leefstijlverandering. En hoe krijg je dat nou bewerkstelligd? Waarom is het nou niet gelukt? Terwijl als ik terugkijk naar uw doelstelling van de thesis, van de overall thesis, dan staat er eigenlijk to investigate the association between different intensities and patterns of physical activity and sedentary behavior with markers for CVD and brain disease. En dan denk ik, dan bent u dus eigenlijk volgens mij door de bevindingen van hoofdstuk 6, door die studie gedwongen om iets te gaan zeggen over leefstijlverandering, omdat nu eenmaal LIPA niet veranderd was in uw doelgroep. Misschien ben ik iets te provoceren. Ik ben heel benieuwd wat u daarvan denkt. En ik ben ook heel benieuwd of u dus al van tevoren heeft nagedacht welke gedragsveranderingstechnieken er in die interventie zitten die u heeft onderzocht. Zeer goed leren opponent. Dank u wel voor de felicitaties. Ja, inderdaad. Het is zo dat we inderdaad in dat studie nu in hoofdstuk 6 vooral kijken naar gedragsverandering. Ook omdat we eigenlijk niks kunnen zeggen over de uitkomstmaten die dat we hebben gemeten. We kunnen daar wel iets over zeggen, maar vooral in die zin van mensen hebben niet meer bewogen, dus hebben we ook geen verandering in de uitkomstmaten. Dat is hetgeen wat we kunnen zeggen daarover. We hebben binnen onze studie hebben we dan vooral in de interventiegroep, dan hadden we de workshops met vooral motivering en leefstijlveranderingen uitleggen, voorbeelden geven, tips geven, dingen die ze konden doen. Dan hadden ze hun horloge, wat ook bijdroeg aan hun doel. Want ze kregen een doel elke maand. Dan hebben ze dan ook verder die telefonische coaching nog gehad. Ja, ik denk dat het allemaal verschillende manieren van motivering of proberen te motiveren waren. Dat we hebben uitgevoerd, maar wat niet tot het gewenste resultaat heeft geleid. Ja, want motiveren is natuurlijk super moeilijk. En er zijn heel veel technieken die gebruikt worden in de gedragsverandering, die ook op verschillende factoren weer invloed hebben. En inderdaad, ook in het antwoord wat je geeft, dat las ik ook al terug in het proefschrift, is het heel erg gericht op het geven van informatie, het zelfs geven van doelen. En nu gaf je zelf ook al aan persoonlijke leefstijlcoaching, meer intensiever. Hoe ziet u dat nou precies voor zich, dat persoonlijker maken? Ik denk dat persoonlijker maken vooral gericht moet zijn op de identiteit van een persoon, in die zin dat als iemand zegt, dat hardlopen is echt niks voor mij, dat je ze dan niet aan het hardlopen gaat zetten. Maar als iemand bijvoorbeeld wel zegt, maar ik fiets wel erg graag, dat je ze wel aan het fietsen gaat zetten. En als je dat toepast op LIPA, want nu heb je het natuurlijk over exercise, dan heb je heel veel mogelijkheden. Hoe zit het dan met LIPA? Ja, wij hebben ons vooral gefocust op stappen. Maar ik had ook wel deelnemers die bijvoorbeeld zeiden van, maar het wandelen, dat gaat voor mij niet zo goed of ik doe dat niet zo graag, mag ik ook fietsen?
En daar hebben we natuurlijk wel ja op gezegd. Ik denk dat dat het voornaamste is. In die zin dat wij wel het idee hadden van... ze moeten vooral iets doen wat ze graag doen en wat ze ook kunnen volhouden. Dus er zat er iets van personalisering in dan, in feite? Ja, in feite wel. En ook, gelijk bijvoorbeeld, ja, initieel hadden ze dan de eerste week om te meten. Dus als er iemand maar gemiddeld 2000 stappen op een dag deed... en iemand anders deed 7000 stappen op een dag al gemiddeld... kregen zij ook gewoon een ander doel. Dus op dat gebied hadden wij wel een soort van personalisering. Maar het was nog niet zo ver doorgetrokken dat we echt alles gepersonaliseerd hadden, als je snapt wat ik bedoel. Ja, want dat is dan het moeilijke. Hè? Hoe maak je het nou zo persoonlijk mogelijk en nog steeds de kosten waard? Want je zegt ook intensiever, dan wordt het ook alleen maar duurder. Ja, klopt. Moeten we ons dan nog wel richten op LIPA alleen? Want ook jouw hoofdstukken eerder laten eigenlijk zien, MVPA, dat lijkt het antwoord op heel veel risicofactoren. Ik denk inderdaad dat MVPA, als je echt risicofactoren wilt gaan naar beneden brengen, dat MVPA een hele belangrijke is. Maar ik denk dat daarin alles van fysieke activiteit belangrijk is. In die zin dat ik wel denk, als je mensen van de bank afkrijgt en wat meer kan laten gaan wandelen, denk ik dat het best wel al een positief punt is. Terwijl als je ze van de bank afkrijgt en je moet ze dan gaan laten hardlopen, ja, dan... ja, ik vrees gewoon dat dat niet zo goed gaat lukken. En dat ze dat ook niet gaan volhouden. Dus alle beweging die meer is dan eerst is beter. Ja, dat is mijn idee hiernaar. Ja, ja, kan ik mijn vinden. Timing, ik denk dat ik de vraag laat liggen. Dat kan, want... ja. Horus! En dat betekent, mevrouw Van der Capelle, dat de gelegenheid voor het verdedigen van uw proefschrift nu voorbij is. De promotiecommissie zal zich terugtrekken voor beraad. En ik verzoek u en het gezelschap om de uitslag van dat beraad hier in deze ruimte af te wachten. Daarmee schors ik. Wil ik even staan? The PhD defense has now ended. The degree committee will debate the candidate's performance behind closed doors. This process usually takes about 10 minutes. Long road to the south side. 7 miles in my rearview mirror, I know what it felt like. My goal's only getting clearer, east side to the west side. No place like home, if there's questions that you've got, go the extra mile and die. All your time, 'cause I'll go the extra mile. Long road to the south side, 7 miles in my rearview mirror, I know what it felt like. My goal's only getting clearer, east side to the west side. No place like home, if there's questions that you've got, go the extra mile and die. On the dash, got my laces tied. Long road, I don't waste no time. Break rules because fate decides. With the team and we chase the light. I make a move, fall down, shake it off. I hate to lose, bad branch, break it off. No room for negativity, praise and love. Prepare for deep park because we're taking off. Hit the mileage, traveling so far. Outside,
10 miles in my rearview mirror. I know what it felt like. My goal's only getting clearer. East side to the west side. No place like home. If it's questions that you've got, go the extra mile and I. Long road to the south side. 10 miles in my rearview mirror. I know what it felt like. My goal's only getting clearer. East side to the west side. No place like home. If it's questions that you've got, go the extra mile and I.
En dan heropen ik deze zitting. Ja. Evelien van der Capelle, de commissie hier aanwezig, heeft zich beraden over de kwaliteit van het proefschrift en de wijze waarop hij dat zojuist heeft verdedigd. Op grond van haar positieve oordeel en gelet op de examens die u vroeger heeft afgelegd, heeft zij besloten u het gevraagde doctoraat te verlenen. De hoogleraar professor Stehauer is gemachtigd u op de gebruikelijke wijze met deze waardigheid te bekleden en daarom geef ik het woord aan uw promotor. En voordat ik dat doe, belooft u dat u altijd volgens de beginselen van wetenschappelijke integriteit te werk zult gaan, eerlijk en zorgvuldig, transparant, onafhankelijk en verantwoordelijk? Ja, dat beloof ik. Krachtens de bevoegdheid dan, ons door de wet toegekend, volgens het besluit van de commissie hier tegenwoordig, verklaar ik hierbij u, Evelien Jozef van der Capelle, tot dokter te bevorderen en u alle rechten te verlenen die daaraan volgens wet en gewoonte zijn verbonden. Ten bewijze hiervan overhandig ik u nu de bul door rector, secretaris en overige leden van de promotiecommissie ondertekend en met het grootzegel van de universiteit bevestigd. Ja, je bent nog niet helemaal klaar, zeer geleerde van der Capelle. Niettemin, het is altijd een eer om jou als eerste te mogen feliciteren. Met deze nieuw verworven waardigheid en graad en daarbij natuurlijk ook je familie en vrienden te betrekken. Beste Evelien, het is nu medio 2023 en bijna op de kop af 5 jaar geleden ben je met deze tocht begonnen, medio 2018. Nou, voor de min of meer niet bekenden met de universitaire, dat is eigenlijk een jaar langer dan ervoor staat. En toch is het een topprestatie geweest. Daar waren verschillende redenen voor. Eén reden is natuurlijk de al eerder aangehaalde trial. Als je niet weet waar je aan begint, dan weet je ook niet waar je aan begint. Ik denk dat dat wel een redelijke samenvatting is. 132 mensen, een jaar lang, 4 metingen. Je moet al die mensen motiveren om in die trial te komen en om erin te blijven. Dat is allemaal nog niet genoeg. Je moet die metingen doen, gedeeltelijk zelf, gedeeltelijk door anderen. Moet je samenwerken met allerlei andere mensen. Die doen niet altijd precies wat je vraagt of zegt. Ongelooflijk irritant, ik heb dat ook. Dan vraag je mensen, doen ze wat anders, niet waar. Maar dat heb je ook meegemaakt. En dan is er ook nog het veelkoppig monster dat zichzelf de ethische commissie noemt. En dat iedere minimale komma verplaatsing in het protocol opnieuw wil zien en goedkeuren. En ik weet niet hoeveel aanpassingen je hebt moeten schrijven. Gedeeltelijk is dat eigenlijk altijd wel zo, omdat vaak dat includeren niet zo soepel gaat. En dan word je wat soepeler in de criteria, moet je weer een amendement schrijven. Maar ja, dat was het allemaal nog niet. Toen kwam ook nog COVID eroverheen en toen werd pas echt de creativiteit voor aanpassingen. Niettemin, toen je hier allemaal aan begon, toen dachten wij een beetje van, wat heb je daar nou voor mens voor nodig? Nou, alle mensen die bij ons komen praten voor dat soort functies zijn natuurlijk slimme, gemotiveerde mensen. Maar je hebt dan, om in het beeld van de dichter te blijven, als je krekels en mieren hebt. Hè, dus een krekel is een feestbeest en een mier, dat is een hardwerkende, consequente, ijverige, nauwkeurige persoon. Dan heb je toch meer het tweede type nodig. Dus toen wij jou spraken in 2018, toen vroegen we ook een beetje, ben je nou een krekel of een mier? En jij zei, ik ben een mier. Dus dat was helemaal goed. En bovendien zei je, niet alleen ik ben een mier, je zei dat praktisch werk, dat ligt mij helemaal. Dat vind ik echt hartstikke goed. Toch denk ik dat het redelijk te zeggen is dat je aan het eind van die trial ook wel een beetje was van genoeg is genoeg. Nu heb ik het allemaal wat gezien. En dat
brengt trouwens een tweede, die krekel en die mier, dat is een fabel, hè, van Aesopus. Dat is die Griekse dichter die al die dierenfabels schreef. Maar hij heeft ook nog andere fabels geschreven, die gingen helemaal niet over dieren. En een van degenen die we wel eens gebruiken, zonder dat we ons realiseren dat die daar vandaan komt, is de uitspraak, wees voorzichtig met wat je vraagt, want voor je het weet krijg je het. Jij wou praktisch werk, nou dat heb je gekregen, waar of niet? Ja. Dat komt namelijk uit een andere fabel van een oude man die voortdurend hout aan het hakken is. Voor alles en iedereen moet die hout hakken. En op een gegeven moment is hij daar zo helemaal klaar mee dat hij zegt, ik wil liever dood dan hiermee doorgaan. Nou, voordat je het weet, even later komt de dood langs en zegt, nou, ik heb gehoord dat u wat gevraagd heeft. Ik wil het wel even voor u uitvoeren. Zegt hij, nou, ik heb me toch bedacht. Ik heb liever dat u even helpt. Dus die fabel liep wel goed af, want die dood is hem vervolgens gaan helpen met dat houthakken. Dus dat was wel handig. Jij hebt ook wel veel hulp gekregen, maar je hebt toch dat monnikenwerk grotendeels zelf gedaan. En iedereen die ooit zo'n trial heeft gedaan, die weet dat dat onvoorstelbare bewondering verdient. En die heb je van mij ook gekregen. En daar komt nog iets anders bij. Begin 2020 sloeg COVID toe en het is nu 3 jaar geleden en ik denk dat de herinnering is misschien kort, maar die eerste COVID-golf, dat was buitengewoon dramatisch. Dat begon zo'n beetje in de derde week van februari en 1 mei was het klaar, maar we wisten niks. We kregen berichten uit Italië van overlopende ziekenhuizen en mensen die overleden en dat er onvoldoende begrafeniscapaciteit was, zo ging het daar. Wij wisten niet waar we eraan toe gaan. We moesten toen improviseren. We hebben iedereen die dokter was, onder meer jou, gevraagd op vrijwillige basis te komen helpen. En ik kan alleen maar zeggen, het is de meest dramatische periode die ik in 30 jaar ziekenhuisgeneeskunde heb meegemaakt. De sterfte was enorm hoog. En dat was nog niet alles. Misschien het meest dramatische was wel de totale machteloosheid van de behandelaren. En het feit dat wij geen contact konden maken of heel slecht contact konden maken met de patiënten vanwege die enorm strenge isolatie-eisen over en weer. We konden mensen niet hun gezichten niet zien. Jij en ik weten, en sommige mensen hier weten dat natuurlijk ook, dat dat op jou een enorme impact heeft gehad. Niet alleen op jou, maar speciaal ook wel op jou. Je bent daar letterlijk ziek van geworden. En je hebt je daar op een fantastische manier van hersteld. Dus behalve de eigenschappen van de mier heb jij ook nog 2 andere eigenschappen die denk ik buitengewoon belangrijk zijn. Namelijk een enorme veerkracht en een motivatie om dokter te zijn. Dat ben je nu mee bezig, jezelf verder te ontwikkelen als internist. Ik denk dat dat ook fantastisch zal gaan. Met die eigenschappen. Hard werken, gemotiveerd zijn en ook veerkracht zul je mijns inziens heel ver komen. En dat gun ik jou van harte. Het gaat je goed. En dan is het mijn genoegen, dokter van de Kapelle, om je ook namens de academische gemeenschap hier in Maastricht van harte te feliciteren. Ik vond het zelf een hele ontspannen, ogenschijnlijk ontspannen, hè, want ik weet niet hoe je zich van binnen voelde, maar een ontspannen gelegenheid, interactief. Er is van alles langsgekomen over causaliteit, over moderatoren, mediatoren, over gewichtheffers, over marathonlopers, we weten het allemaal niet. Maar dat maakt het ook levendig. De felicitaties gelden natuurlijk niet alleen u zelf, maar ook alle familie, vrienden, kennissen, collega's. En met name de afdeling interne geneeskunde, want ik begrijp dat u nu daar verdere opleiding geniet. Dus ook die mogen we dan wel feliciteren, want die hebben toch een jonge dokter aan boord. Dan rest mij eigenlijk vooral om alle opponenten, en dan in het bijzonder degenen die online aanwezig waren, want dat zijn onze gasten van buiten, te bedanken voor hun bijdrage. Hartelijk dank voor uw aanwezigheid. U kunt niet naar de receptie, maar dat is het volgende agendapunt, want er is wel een receptie, maar die vindt niet hier plaats, maar bij de wijnkopers Thyssen. Dat is een eindje lopen, maar dat is gewoon heel goed voor iedereen. Dus ik hoop dat u allemaal in staat bent om Thyssen te vinden. Ter herinnering maken wij een paar foto's, maar dat willen we liever even in isolement doen. Dus dat betekent dat ik u naar buiten ga sturen. U kunt dan vast de grote gracht proberen te vinden. En dan gaan wij hier nog even afsluiten met een paar persoonlijke woorden voor de jonge dokter, zoals het tegenwoordig heet. En daarmee denk ik dat ik deze academische plechtigheid kan besluiten.
Dank u wel. Hoe vond je het dan? Ik vond het wel leuk. Ja, kijk. Zo hoort dat, hè?